Vandaag weer een update in de duurtest van deze BMW R1200 GS. Deze kilometerstand 112.075. Nou, inmiddels bijna weer een jaar verder. Wat is er gebeurd inmiddels? Vorig jaar had ik de startmotor gereviseerd. Maar en de accu vervangen. Maar die bleken toch eigenlijk niet te doen wat het dat moest zijn. Na de revisie van de accu van de startmotor startte die wel een heel stuk beter. Maar na de winterstop werd het toch minder. En richting de zomer nu zakte de spanning alleen maar als door. Toen heb ik een spanningsmeter gemonteerd. Dat is netjes. Even kijken. 12,4. De boel uit. Ja. Hij rijdt goed. Maar ik zag dat hij eigenlijk de spanning begon te zakken onder de 10, 9,5, 8, 8,5. En een paar keer wilde hij amper aanslaan. En jongens, die accu is gewoon weer kapot. Blijkbaar. Nou, dus ik een nieuwe accu besteld. Maar ik heb wel een DK-accu gekocht. Omdat die een grotere koude startstroom kunnen leveren dan andere accu's. En bij die Odessie-accu's, die PC35. Dan moet je behoorlijk wat modificeren. En dat soort dingen heb ik helemaal geen zin. En deze paste gewoon gelijk. Die erin gezet. Nou, dan staat hij weer een heel stuk beter. Maar toch wel wat moeizaam. Ja, wat nou? Toen ik toch maar een nieuwe startmotor besteld. Een van Valeo. Die is ook krachtiger dan de oude. Deze 1,2 kW in plaats van 0,9. En sindsdien zijn alle startproblemen verdwenen. Hij start eigenlijk zoals een nieuwe motor het zou moeten doen. Eigenlijk zo goed. Zo goed heeft hij eigenlijk nog nooit gestart. Dus eigenlijk hebben we nou de startproblemen definitief verholpen. Voor de rest staat hij eigenlijk prima. We hebben een toertocht gehouden, die volgereden. Daar heeft de motor zich perfect gehouden. Hij heeft zich ook goed gehouden in andere ritten. Een beetje naar mijn werk toe, te toeren. Dan heb ik nog niet echt super lange afstanden gelegd. Nooit meer dan 100 kilometer achter elkaar. Ik moet nog steeds een ander zadel hebben, zoals je ziet. Maar het stomme is, een goed zadel van Corbin, 600-700 euro. En tweedaans willen ze nog minstens 400-500 voor hebben. En op het moment dat ze iets richting de 300 gaan, dan zijn ze ook binnen een paar uur weg. Of ze zitten heel ver weg, moet ik naar Den Bosch toe. Ja, dat kan gewoon niet, vanuit Almelo. Ik heb ook een beurt gegeven, dat had best wel wat voeten in aarde. Ik kreeg het oliefilter niet los. Men had de oliefilter zo ongelooflijk vastgeschroefd en waarschijnlijk geen olie op de ring gesmeerd, waardoor die ook echt helemaal zich vastzet. Dus dat heb best wel moeite gehad om dat op te lossen. Het is gelukt uiteindelijk. En wat ik ook gelijk hersteld heb, is de ontbraken wat bouten bevestigingsmateriaal van de kartenplaat. Had men gewoon wat boutjes en rommeltjes van de hand gedaan. Nou, ik heb originele rubberen blokjes besteld. Die heb ik gemonteerd, origineel bevestigingsmateriaal. Dus het weer zoals het was eigenlijk vanuit de fabriek. Ik heb ook de kleppen gecontroleerd. Deze motoren die hebben vulplaatjes, vulbolletjes eigenlijk, in plaats van stelboutje moertje. Wat je eigenlijk ieder jaar wel wat moet stellen. Het voordeel van dit is, je hoeft heel weinig te stellen. Moet je dat doen? Ja, nou goed, dan is het wel een klus, maar niet onmogelijk. Het is niet dat je de heleboel nokas eruit hoeft te halen zoals bij andere motoren dat is. Dat hoeft gelukkig niet bij deze dingen. Je moet het veiligingszeven een clipje loshalen. En dan kun je de borgering zo uitschuiven. Met wat gepiel. Maar goed, de kleppen stonden eigenlijk prima. Dus die hoef ik niet te stellen. En omdat ze behoorlijk in het midden stonden van de tolerantie, hoef ik ook niet volgend jaar weer te controleren. Want eigenlijk, meestal de eerste 40, 50, 60.000 kilometer hoef je nooit wat te stellen. Pas tegen de 80. Ja, en dan pas weer als je over de 120, 140 komt zo. Maar ik controleer het wel af en toe. Maar niet ieder jaar. Tenzij een van de kleppen net binnen de tolerantie zou vallen. Ja, dan ga ik wel ieder jaar controleren. Tot die natuurlijk wel aan de beurt is. En ik moet eerlijk zeggen, ik rijd ook veel minder dan ik eigenlijk had verwacht en gehoopt. Dat heeft natuurlijk te maken met die rottige corona. Die toen een hoop in de
roet in het eten gooit. Toertocht, ga niet door. Abonnementen waar je heen gaat rijden zijn gesloten tijdens de corona. Mijn werk is dicht geweest. Nou goed, dan weet je het allemaal wel. Dan komt van de toeren niet zo heel veel. En een heleboel mensen durven er ook niet mee te gaan. En je eentje is toch wat minder. Dan rijd je ook wel een rondje in je omgeving. Maar dan ga je niet eens eventjes bij spreken de Zuiderzeeroute rijden of zo. Dat soort dingen. Dus ik ben vandaag nog steeds niet naar de teut geweest. Wat ik eigenlijk wel zou willen met deze motor. Omdat deze motor gewoon verschrikkelijk prettig ervoor is. Nou, verder problemen heb ik eigenlijk niet. Het zij dat ik nu nog wel zit met de aardappelklep die steeds vast gaat zitten. Nou haal ik het kapje af en mijn waterpomptank wrik ik een beetje. En dan gaat het weer een paar weken goed. Maar ik merk wel dat het een aflopende zaak is. Die kleppen zijn gewoon rottig. Nou heb ik het volgende bedacht. Nou heb ik een uilat gekocht, tweedehands. Hetzelfde als originele uilat, maar van één model gaat zich eerder. Zeg maar van 2007 tot 2009. Dus dezelfde uitlaat. Het enige verschil is dat hij geen klep heeft, dus meer moet dempen. En het fijne vind ik dan dat hij dan over het algemene ding gewoon een stukje stiller zal zijn. En dat bevalt me eigenlijk wel. Want ik vind dat hij best wel een hoop geluid maakt als je stationair draait. He, want je stationair is je klep helemaal open. En zodra je iets gaat rijden, zeg maar 30 en 50, dan gaat hij weer dicht. Om bij bepaalde toerentallen. Want dan wordt er gemeten bij snelheid in bepaalde toerentallen. En de onder en de boven staat hij gewoon vrolijk open. En dat mag dan wettelijk wel. Maar dan maakt hij eigenlijk meer herrie. Dat er strikt noodzakelijk zou zijn. En dat vind ik jammer. Want zoiets neemt wel de tolerantie. Ja. De uitlaat. Ik hou wel van stille motoren. Omdat de tolerantie van het overige verkeer. En de mensen die in de buurt wonen van de weg. Wel toeneemt. Hè. Er is nogal hetze tegen motorrijders. En daarom denk ik ook wel van ja, maak motoren niet luidruchtiger dan strikt noodzakelijk is. Ik snap best dat je een mooi geluid wil hebben, maar een mooi geluid hoeft niet hard te zijn. Niet per definitie tenminste. Nou, voor de rest. Ja, wat ik ook gedaan heb. Ik heb het lampje hier. Hè. Heb ik vervangen voor een LED-uitvoering. Omdat ik het originele fittingloze lampje van het hele gelige pislichting. Dat vind ik geen gezicht. Dat vind ik helemaal niks. Dus ik heb dat. Vervangen voor. Ik heb wel eentje gekocht met een CAN-busbelasting. Omdat je anders meldingen gaat krijgen hè, dat er een lampstuk is. Dat is natuurlijk ook gedaan. De koplamp is een keer kapot geweest. Er is een nieuwe H7 ingestopt. Ik heb wel overwogen om daar ook een LED in te stoppen. Maar aangezien ik veel in Duitsland rijd. En je natuurlijk wel kan zien dat je meer licht hebt. Ook anders van kleur. Zou dat kunnen opvallen. Heb je een slecht gehumeurde agent in Duitsland. Heb je een probleem. In Nederland niet zo. Die kijken meer hoe je je gedraagt. Want het moet allemaal weer toegekeurd zijn. En dat soort toestanden. Terwijl natuurlijk een LED H7 lamp is een H7 lamp, punt. Want of je moet zo'n goedkope Chinese troep nemen waar het brandpunt niet precies gefixeerd is, waar de normale H7 brandpunt ook zit. Oké, dan kan je natuurlijk wel veel strooilicht hebben en eventuele verblinding. Maar goed, ik heb toch maar even tommen gekozen voor een origineel H7 halogeen. Dus nou zou ik wel een andere unit kunnen kopen waar LED in zit met toef, maar zo'n koplamp unit is gelijk weer hartstikke duur, daar betaal je honderden euro's voor. Ja, dat vind ik natuurlijk ook niet echt geweldig. Nou, de rem en de banden. Nog prima, hè? De voorband heeft vorig jaar verwisseld. Die is nog steeds dik in orde. Geen schouders. Dan ga ik wel niet super schuin. Maar goed, dan rijd ik ook een vrij rustig, bescheiden rijder. Maar ik moet wel zeggen, deze GS, je kan er heerlijk mee hoeken. Heerlijk mee doen en je hoeft je nergens voor te schamen. En ik snap wel dat mensen op deze motors in de Dolomieten spotmotoren snot voor de ogen rijden. Want dit is op zich wel een heel mooi package. Koppel, mooi vermogen, goed stuurbaar, comfortabel, prettig om mee te rijden.
Ik begrijp wel dat deze dingen zo ontzettend populair zijn, half Nederland op zo'n ding rijdt. Andere mensen halen natuurlijk wel weer de neus voorop. En dan weet ik wel, er zijn natuurlijk genoeg motoren die bepaalde deeldingen beter kunnen, die sneller zijn, die zuiniger zijn en dat soort dingen. Dat begrijp ik allemaal wel, maar dat totale pakket van rij-eigenschappen is gewoon heel erg goed. Ik bedoel, hij rijdt gewoon heerlijk. Je kan er heerlijk rustig mee toeren. En loop niet te bokken of te doen als je gewoon lekker rustig rijdt. Maar je kan er ook bij spreken ongenadig mee doorhalen. En iemand op een dikke viercilinder behoorlijk het vuur aan de schenen leggen. Het kan er allemaal mee. Nou, rij je rustig met deze motor. Dan rij je zo 1 op 19, 1 op 20. Hij moet wel euro 98 hebben, want dan loopt hij beter. Vind ik wel jammer, want 98 is gewoon lastig te krijgen zo nu en dan. Het is echt wel een beetje lastig. Je moet ervoor omrijden. Het is er niet altijd. En wat ik jammer vind, bij een van mijn favoriete pompen in Duitsland, net over de grens, verkopen ze geen 98, alleen 95. Wel E5 en geen E10. Dat is dan wel weer fijn. Maar goed, dat vind ik dan wel een beetje jammer. Het is eigenlijk wel jammer dat hier gewoon geen euro 95 in kan. E5. Wat ik verder nog eigenlijk vind, nu ik langere afstanden gereden heb en meer gereden heb, ik vind het ESA, het zit erop, het werkt wel en je merkt verschil, maar de verschillen vind ik niet zo groot als ik had zou verwachten. Het verschil tussen comfort en sport is minimaal. Ik had toch eigenlijk wel gehoopt en verwacht dat het verschil groter zou zijn. Nu kan ik wel bij wijze van spreken de vier elementen eruit halen en ze laten upgraden, zodat je het verschil wel groter wordt. Maar om daar weer 1000 tot 1500 euro vooruit te gaan geven, dat vind ik ook zo wat. Er hebben 112.000 gelopen. Vaak gaan ze om deze kilometers al stuk. Ik heb het idee dat ze al gereviseerd zijn, want toen ik de motor kocht, glommen ze echt als nieuw voor en achter. Dan zijn ze volgens mij jonger dan de rest van de motor. En dat is de remschijven, die zijn toen ook bij de vorige eigenaar vervangen. Nou, wat valt er rest nog te vertellen? Ja, eigenlijk niet zo heel veel. Het is gewoon een fijne motor die gewoon goed rijdt. Ik ben er erg tevreden mee. Ik denk ook niet dat ik nou heel snel iets anders ga kopen. Tenzij ik beschikking zou hebben over geld. Want de motoren die ik wel interessant vind, zo'n Moto Guzzi V85 TT, die vind ik heel leuk rijden. En eigenlijk had BMW zoiets moeten maken, dus 1200 cc, maar de 900 cc variant was ook leuk geweest. Want niet iedereen die een Boxer koopt, koopt wel een F800 of 850. Dat zijn gewoon totaal andere motoren, niet te vergelijken. Eens wat ze gemeen hebben is het logo en dat ze relatief duur zijn ten opzichte van hun concurrenten. Dat hebben ze dan gemeen. Honda NC750X, maar die motor komt voor de leuke rijden gewoon 20 pk tekort. Dat hij makkelijk 1 op 30 rijdt, in zekere tijd en op 95 kan lopen. In deze tijden is dat natuurlijk heel prettig. Maar eigenlijk is dat, als dat het enige grote pluspunt is. Want wij spreken dat luik wat erin zit, daar past mijn Schubert C3 Pro helm bijvoorbeeld weer niet in. Of je moet de allernieuwste nemen, model 2022. Maar goed, zo'n ding kost weer 9000 euro. Kaal. En dan moet je er nog wat dingetjes bij kopen. Als handvatverwarming, kappen, een aangepast ruitje, een verlengd sparkbordje voor. Je wil natuurlijk een navigatiesysteem erop kunnen hebben. Je wil een aansluit voor je druppellader hebben. Nou, noem al die ongeheimen. En voordat je het weet, ben je zo weer een paar honderd euro erbovenop voor kwijt. Dus dat wordt hem gewoon eigenlijk niet. Dus voorlopig gaan we gewoon doorrijden met deze GS. Verder hebben we eigenlijk geen problemen. Die dingen doen zwaar zijn. Ik had het jaar eigenlijk het plan om de kardanolie en de versnellingsblokolie te vervangen. Maar door de situatie waar ik in zit, denk ik dat ik zulke klussen maar uitstel dan volgend jaar. En dan ga ik ook de remvloeistof aanpakken. Nou, ik geef eerlijk toe, hij is niet mooi schoon, want een poetser ben ik niet. Ja, sommige mensen poetsen motor in iedere rit die ze gedaan hebben. Ik dus heel duidelijk niet, want daar hou ik niet zo van. Het allerergste, dat veeg ik er natuurlijk wel vanaf. Spuit een beetje het loszittende vuil eraf, als weer het te gek is. Maar voor de rest doe ik dat allemaal niet. Andere mensen vinden het leuk, nou, ik dus gewoon niet. Dus mocht iemand zich geroepen voelen, mag zich altijd wel melden bij mij als je mijn motor wil gaan poetsen.
Nou, dat was het eigenlijk alweer voor deze update in de duurtest van de R1200 GS uit 2011. Bedankt voor het kijken. En tot ziens maar weer.